3, 2, 1. Even proosten. Het is koud. Ik had verwacht dat hij anders snoep. Goh. Oh. Was u per ongeluk om? Oh. Ik voel hem toch, hij zit vast in mijn keel. Is het nu al een minuut? Oh nee. Als je voelt dat je moet worden, ga je drinken. Oh. Beide. Hij zit al niet, kijk. Oh. Pap, kun je even die hond naar binnen laten? Dat is een mooi idee. Stiekem met buik. Auw. Ik denk dat het niet haal. Ah. Oh jee. Mag ik nu boeren? Ah. Dat lucht dat moet heel lang zijn. Oh. Yeah. Kom op. Je kan het. Waar? Hier. Ik kan het niet meer. Nee. Oké, dan stoppen we.